tweede week van de month of Maart. En ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Positive alignment of energy. It is the week of the 8 tot en met 14. Informatie komt uit. Heel veel informatie komt uit. Jullie stiermensen krijgen te horen heel veel informatie. Zorgen is hier voor jullie stiermensen. Met werk, heel veel werk is hier. Soms zullen we informatie over werk komt uit. En jullie stiermensen is zoiets als, wow, ik kan dit niet weten over een Scorpion of vrouw. Dus een Scorpion is je vrouw. Soms zullen we informatie komt uit over een Scorpion is je vrouw. En heel veel mensen komen achter dat de Scorpion is je vrouw was de grootste vijand. En ze was niet van op de hoogte. Heel veel liefde komt naar heel veel van jullie stiermensen. Omdat jullie stiermensen hebben licht geschijnd om iets dat is gebeurd in de verleden. Dat mensen was niet van op de hoogte over een Scorpion woman en haar kind. Het komt op als een Scorpion woman, maar ik ken een visgravel Scorpionager. Mensen is nou van op de hoogte dat misschien een kind was niet voor deze persoon. En deze persoon heeft een kind genomen dat was niet voor deze persoon. Soms soort of informatie komt uit waar heel veel van jullie have some sort of an issue met een Scorpion woman. En ik zie dat deze Scorpion woman is so it says, ze have verdriet. Verdriet dat informatie over zij en haar kind is nou boven water gekomen. Het was some sort of een geheim dat deze vrouw heeft. Het is nou out en mensen is van op de hoogte. Some sort of een onheerlijk spelletje van deze vrouw. Dan we zien een cycle over heel veel geld. Mensen is nou van op de hoogte heel veel geld. Dat heel veel geld was gehouden. Mensen nou gaat een onderzoek plaats kunnen doen en recognize dat heel veel vrouw was genomen, heel veel geld was genomen waar een kind heb heel veel geld opgenomen of heel veel geld genomen zonder dat jullie was van op de hoogte. Nou, sommige van jullie, een jonge kind komt terug en deze jonge kind komt terug omdat hij is nou financieel op de grond. Hij of zij is nou financieel op de grond. En dat is de reden waarom deze kind wil reunite met jou. Omdat deze kind is financieel op de grond. En nou, deze kind gaat even communiceren tegen jullie dat die wil terug naar huis of iets te communiceren dat ze wil best wel terug bij jou, oké? Dus het is een situatie waar een kind kunnen uit het huis is gegaan. En deze kind heeft jou teken gespelen, was uit het huis gegaan, teken gespelen. Een licht is waarschijnlijk over some sort of informatie over een kind. This is a young visgravel Scorpionager. En deze persoon is like een familielid of een kind. En deze persoon wil weer terug in je leven komen vanwege dat hij of zij is nou financieel on the throne, oké? Dan we zien een energie van een energie dat een watermanweeskel of tweelingvrouw staan stevig in zijn schoenen en wil een vrouw, een steenbokvrouw en haar kind even helpen, omdat deze vrouw heeft gerecognized dat some sort of an oneerlijk spelletje was creëerd. En deze vrouw wil some sort of a balance en een nieuw contract creëren voor een steenbokvrouw en haar kind, vanwege dat mensen hebben gezien some sort of an oneerlijk spelletje. Iemand in authority wil ook dat een nieuw contract wordt gecreëerd voor een steenbok zakenvrouw, omdat ze recognize dat mensen hebben een steenbok zakenvrouw uitgeblokkeerd en deze vrouw is goed bezig met zijn werk en is van op de hoogte van heel veel expertise dat ze kunnen gebruiken en deze vrouw gaat even beschermd deze vrouw en geef deze vrouw een nieuwe zaak of een nieuwe kans, oké? Dus ik zie soms al een nieuw contract komt voor jullie dames. Dan ik zie hier een tower moment en een tower moment komt op aan een ram, Leo, een boodschapperman en zijn vrouw.
Mensen hebben nou gerecognized en achtergekomen dat deze man heeft heel veel geld gestolen. Deze man, deze ram Leo boodschappenman en zijn vrouw hebben heel veel geld gestolen door andere mensen data en informatie te gebruiken om even een zaak op te zetten. En mensen is nou van op de hoogte. En ik zie dat mensen komen achter dat de gegevens en informatie is voor STIER STEENBOK vrouw. En nou, ik zie dat deze man is nou in problemen. Het oude moment komt op voor deze man en zijn zaak. En deze man en zijn zakenpartner. Dat is een viskreef of scorpionature. Mensen hebben nou gezien dat deze twee koppel, een van de koppel is een watermanweefsel of tweeling. Een van de koppel is een viskreef of scorpionature. Een van de koppel is een STIER MAAGD of steenbokman en zijn vrouw. Touwe momenten, zijn asset wordt bevrozen vanwege dat mensen is nou achtergekomen dat deze man heeft een steenbokvrouw informatie en zakeninformatie verbruiken en hebben en zaken op iemand anders naam en zegt dat ze zijn zakenpartner. Mensen recognize er is geen communicatie tussen deze man en een steenbokvrouw. Deze steenbokvrouw kent deze man niet. En ik zie de rechter of iemand in authority gaat even zorgen dat deze steenman, deze STIER MAAGD of steenbokman of een stierman of een ramman en zijn vrouw wordt opgepakt voor diefstal. Diefstal van identity, diefstal en fraudering van menseninformatie om een zaak op te zetten. Dus het is zoiets als deze twee oude mensen gebruiken iemand anders naam en zakeninformatie om soms soort van stability voor ze te krijgen en mensen is nou van op de hoogte. Ik zie dat de Leo vrouw wil een nieuwe start en ik zie de rechter en de mensen gaan even hier tegenstaan en zeggen nee, geen nieuwe start komt voor deze mensen. Deze mensen is oneerlijk. Deze mensen hebben andere mensen gegevens verbruiken. As you recognize, je ziet dat een jonge Leo vrouw wil een nieuwe start, maar het gaat niet gebeuren omdat mensen in de macht en ogen op hebben gerecognized dat deze Leo vrouw heeft gelogen. En ik ken dat jullie stierman was in een relatie met deze vrouw en mensen is nou van op de hoogte de logens en deceptiveness from deze person en mensen nou recognize dat deze jonge dame heeft gelogen en de jonge Leo dame heeft gelogen en geen nieuwe start komt voor deze vrouw. Dus ik ken dat deze person work in your corporation institution en jullie nou recognize omdat informatie is nou boven water gekomen dat deze jonge dame is niet wie ze zegt dat ze is. Deze jonge dame heeft data en informatie, een kopie en vrouw, data en informatie en referentie en probeer het af te halen on a corporation institution. A corporation institution komt achter dat dit is niet degene en mensen is nou van op de hoogte dat deze persoon iemand anders data en informatie verbruikt om even bij een corporation institution binnen te komen. En mensen is nou van op de hoogte de oneerlijkheid of wat is gebeurd en is gespeeld. Dus het is een situatie waar jullie stiermensen gaat echt zorgen. En staan stevig in je schoenen. Vanwege dat je komt achter dat een ram, Leo boodschappenman en zijn vrouw had gelogen over data-informatie dat ze waren in zaken met hetgene en het is niet waar. En mensen is nou van op de hoogte de oneerlijkheid van deze twee koppel, als viskreef of scorpionature koppel en een ram, Leo boodschappenman en zijn vrouw over some sort of a contract dat was niet van ze. Dus ik zie
Hier is some sort of a cycle waar een visgrave of scorpionetje vrouw wil even terug in je leven komen. Ik zie liefde wordt gegeven aan een steenbok vrouw, omdat mensen is nou van op de hoogte dat een steenbok vrouw was tekengewerkt door een Ramleo boodschapperman en zijn vrouw. Licht is verschijnt over een jonge person. This is a vis of a scorpion dat wil in contact met je komen in de week. A tower moment en een freeze is open. Een ram, Leo boodschapperman en zijn vrouw assets van wekens dat mensen in authority hebben opgekomen dat ze zat jaren een steenbok informatie en data te access en nemen geld, heel veel geld en financial stability van deze vrouw. En ik zie dat mensen in de markt staan stevig in zijn schoenen dat de situatie wordt opgelost. Dus sommige van jullie stierman hadden een relatie met een Leo. Deze Leo krijgt geen nieuw start. Jullie stierman staan stevig in je schoenen dat deze Leo mag geen nieuw start krijgen, omdat deze Leo was ook boven had geweten wat jullie stierman zat te doen en was van op de hoogte. Dus ik zie dat jullie stierman voor deze Leo onder de bus, omdat jullie gaat opgeven dat hij of zij was van op de hoogte wat je was aan het doen. Oké? Dames en heren, ik hou voor jullie. Ik ga het even zeggen namens de volgende keer. Laat de liefde schijnen door thumbs up. Ik spreek jullie volgende week. Kom op voor jullie mensen. Dus, dames en heren, we gaan even kijken en zien wat is hier. Nou, ik zie dat in het begin van de week je krijgt soms soort van informatie dat je kind is ziek, of je ouders is ziek, of je partner is ziek. A cycle is now over met some sort of a geheim op de workfloor. A cycle is now over. Sommige van jullie marktmensen krijgen some sort of a offer. An offer of a new contract, name it. Some sort of a offer komt binnen. It is a good offer. Dus neem deze offer. Some sort of a problem, issues met een kind komt op. Some sort of a informatie komt best wel uit. Some sort of a geheim over een kind is now over. A cycle is now over. Mensen is van op de hoogte. Wat is gebeurd. En some sort of a new contract komt voor jou. Dan zien wij dat some sort of a samenwerking komt tot een einde. En zakenman, je hebt some sort of a problemen met je zaken. Some sort of a false contract was creëerd. Sommige van jullie zakenmannen hebben some sort of a false contract gecreëerd. Deze contract is over stocks en goederen. Mensen is nou van op de hoogte dat daar was geen stok en je hebt dat bedrag opgezet. Dat soort van situatie. En onderzoek komt over heel veel geld. Whatever de onderzoek is dat mensen is op zoek naar heel veel geld. Heel veel van jullie zakenmannen hebben een grote aandeel en ze is op zoek naar waar deze geld is binnengekomen. En ik zie een groot onderzoek van accountants en zakenmensen die gaat echt een onderzoek hierin gaan opstellen. Problemen met some sort of a project. Dit komt tot een eind. A balance is here. Mensen is van nou op de hoogte over heel veel informatie over een boodschappenvrouw of een boodschappenman. En ik zie dat sommige van jullie wil some sort of a genezing even hierin kan brengen. Mensen is van op de hoogte some sort of a oneerlijk spelletje dat was gebeurd. Dus ik zie communicatie is here. If a kind, there was some sort of a problem met a kind op de school of some sort of a new contract or that sort of a situatie. Ik zie dat some sort of a resolutie komt binnen. Dat is goed. Op de workfloor, daar komt some sort of a informatie, some sort of a geheim contract overeenkomst dat was gecreëerd. Mensen is nou van op de hoogte. En ik zie dat mensen gaat het even in aankijken, omdat er is some sort of a onderzoek
over heel veel geld. Dus zakenmannen, het heeft mee te maken met stocks en heel veel, je hebt heel veel aandelen op je account en ze vragen waar komt deze aandeel van, wie zijn de shareholders, that sort of a ding. Mensen is nou even aan het kijken. Some sort of a news komt van, as there was some sort of a relatieproblemen. Ik zie some sort of a oplossing komen, dus dat is zeer, zeer positief. Dus als sommige van jullie hebben problemen met je relatie, some sort of a oplossing komt hierin in deze week. Dat is zeer, zeer positief. Dan zien wij some sort of a balance met een kind, some sort of a problem issue met je kind, moeder of vader, some sort of a balance komt binnen. Sommige van jullie, de gescheiden is nou aan eind gekomen en je vindt innerlijke kracht en balance even opnieuw een nieuwe relatie te gaan zoeken. Dat is best wel goed. Then recognize wij dat a cycle is over. Some sort of a geheim is nou boven water. En a cycle is nou over. Mensen is nou van op de hoogte. Some sort of a geheim houding en geheim contract that was creëerd door een boodschap te mensen. Mensen recognize some sort of a data, documentatie. Some sort of a geheim contract that was creëerd. Mensen is nou van op de hoogte en zie de waarheid over aanwezig mensen heel veel geld. Aanwezig mensen komen bij heel veel geld. Mensen is nou van op de hoogte. Ik zie some sort of communicatie komt naar jou naartoe van een tweeling. En deze tweeling moet heel veel geld even gaan terugbetalen aan jullie. Some sort of a geheim op de workfloor is nou boven water gekomen. Heel veel mensen is nou van op de hoogte dat heel veel geld was missen van een corporation institution en is nou op zoek naar deze geld, oké? Dus het kan dat jullie marktmensen nemen heel veel geld van je of verkochen je beursaandeel. Dat soort of ding, dat creëert heel veel geld. Mensen is nou op zoek, waar is deze geld, oké? En hoe kom je aan zoveel aandeel? Wanneer was de aandeel gekocht? Dat soort of dingen. De zakenman, je wordt gepakt in deze week, want het is zoiets als de belasting, maar ook mensen... de accountants gaat even je boek even gaan controleren. Maak mensen, dat ze weet dat. Dan zien wij dat jullie maakmensen krijgen best wel geld van een corporation institution. Jullie maakmensen gaat best wel wat geld terugkrijgen van een corporation institution. There is some sort of a new start dat gaat even voor jullie maakmensen krijgen. Maar deze new start komt in de maand van juli-augustus, in de zomermaanden. Dat is wanneer jullie krijgen wat geld terug van een corporation institution. Dus wat zien wij hier is geheim over heel veel geld. En mensen zitten documentatie om te bekijken. En er is geen documentatie voor deze geld. Dus goed nieuws komt terug. Dat some geld komt terug. Mensen komen achter some sort of a spelen van aanwezig mensen. Wat aanwezig mensen heeft gedaan. En mensen is nou van op de hoogte. En mensen nou staan stevig in zijn schoenen. Tegen tweeling. Mensen, some sort of informatie is boven water gekomen. De geheim over heel veel geld. Mens is op zoek naar some sort of documentatie en het is daar niet. Dus mensen recognize dat heel veel geld was kwijtgeraakt, de documentatie is daar niet. En mensen is nou van op de hoogte en recognize that there was some sort of a false speling dat is gebeurd in de verleden. En mensen is nou op zoek en probeer even some balance te brengen in een situatie waar ze recognize dat heel veel geld is kwijtgeraakt. Informatie over de werkplaats komt uit. Dus some sort of a geheimhouding.
Geld, heel veel geld dat is kwijtgeraken. Kom op op de werkvloer. Hoor jullie het. And that there is some sort of a problem met je bedrijf financially. Je bedrijf is in some sort of a financial problemen. Dus het is een week dat het gaat over werk of het gaat over je zaken. Het gaat over werk en je zaken. Waar some sort of onderzoek komt binnen. Some sort of onderzoek komt binnen voor jullie Virgo's. En jullie Virgo's, sommige van jullie Virgo's krijgen geld. Als je ging scheiden, ik zie dat je partner, moet je heel veel gaan uitbetalen, oké? Dus dames en heren, ik wil best wel zeggen bedankt. Het is een week waar een nieuwe start komt binnen als je zit te solliciteer. Nieuwe contract komt binnen voor jullie en het is een zeer positieve tijd. Sommige van jullie je contract komt binnen nu. En het liep af soms in de zomer. Dus recognize dat. Dames en heren, ik wil zeggen, genieten van je week. Laat de liefde schijnt bij thumbs up. Ik spreek jullie volgende week. Namaste. This week begins from 8 tot 14. En je hebt mee te maken met een nieuw start, oké? Dus nieuw start komt binnen van wekens doordat mensen achterkomen some sort of false play from a young Ramli of boodschappen person was on onderzoek en mensen hebben nou achtergekomen de deceptiveness direct come op on a young Leo. A young Leo. A young Leo, een young Ram Leo of boodschappen, direct kom op aan deze persoon, direct even achtergekomen de leugens en deceptiveness van deze persoon en direct staan stevig op, oké? Dan zien wij some sort of a new start, kom op, waar sommige van jullie was taken gewerkt of dat soort of a situatie en een new start komt op voor jullie. Dan, er is een situatie op de workplace met een ex-werkgever. En mensen is nou van op de hoogte de leugens en deceptiveness van deze ex-werkgever. En heb gezien dat deze ex-werkgever heeft creëerd heel veel problemen. En heeft genomen geld in namens jou. En je bent niet van op de hoogte daarom, oké? Dan we zien je vijand is een Ramli of een boodschap. Deze persoon wil een nieuwe start, een nieuwe offer. Het is afgekapt, nee. 6 van zwaarden, nee. Deze persoon krijgt geen nieuwe start, omdat mensen is nou van op de hoogte de leugens en deceptiveness van een Leo man en een Ram man. Een Leo man of een Leo man of vrouw wil some sort of een nieuwe starten. Direct de onderzoek hebben gezien de leugens en deceptiveness van deze Leo. Die krijgt niet een eindkom voor je vijand, oké? En dat is best wel goed. Dan we recognize dat een tweelingman komt achter heel veel informatie wat hij was niet van op de hoogte. Dus deze tweelingman brengt een eind to some sort of a conflict. De eind komt van some sort of a conflict omdat deze tweelingman was niet van op de hoogte some sort of a oneerlijk spelletje dat was aan de gang. Dan een vriend van jou, een crave. Sommige van jullie overkomt some sort of a horrible spelletje van een crave person. Verdriet is hier voor deze crave person, omdat het eind komt van deze crave person, omdat mensen is nou van op de hoogte dat de crave person hebben jullie teken gewerkt, oké? There's some sort of a nieuwe offer dat een crave ex-werknemer of werkgever wil, gaat niet door, maar voor jou wel, oké? Je hebt 6 van zware eind kom naar je zorgen, eind kom voor een crave person dat creëert heel veel conflict voor jou. Je wordt victorious en successfully
overkom de oneerlijk spelletje dat was daar. Oké, dat was echt oneerlijk spelletje. Dan zien wij some soort van einde van een leerman en een ram, een zakenman, een leerman en een ramman. Een eind is hier. Je wordt zeer succesvol over deze leerman en deze ramman, omdat mensen komen achter vals documentatie en informatie, waar deze leerman kunnen genomen en gebruikt tegen jullie steenbok mensen. En nou, het is nou tot een eind gekomen. Je wordt succesvol over de situatie. En je krijgt some sort of a new start. Je krijgt some sort of a new start. Mensen is nou van op de hoogte dat sommige van jullie steenbok was tegengewerkt door je oude werkgever. Jullie steenbok krijgt een nieuwe start en nieuwe financial stability. Some sort of a successful moment is here waar je krijgt een nieuwe start, maar er kreeg niet. Er kreeg oude boss of werkgever krijgt geen nieuwe start. Vanwege door mensen is van op de hoogte alle de dingen dat ze hebben tegen jou gedaan en tegen jou gespeeld. De zorgen is hier voor je oude boss. Zorgen is hier voor een kreef oude boss. Zorgen is hier voor een ram. Zorgen is hier voor een Leo. Mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd. Een eind is hier voor de conflicts. Dus jullie moet best wel de zorgen is nou over. Een eind is hier van de conflicts. Dat was heel veel conflicts. Heel veel conflicts dat was creëerd. Een eind is hier voor deze conflicts. Dus dat is best wel goed. Een goed eind is hier to a conflicts. Een long-term conflicts komt eindelijk tot een einde. Mensen is nou van op de hoogte dat sommige van jullie was in some sort of a long-term conflict. Dus je vijand is nou over die recognize hoeveel je vijand af van jou gestolen. Je vijand is nou over. Ik zie dat tweelingman gaat sommige van jullie helpen out of some sort of a problem en situatie. Deze persoon gaat echt praten. Deze persoon gaat echt vertellen hoe alles in elkaar zit. En brengt een einde to een situatie. Een eind is hier voor de zorgen. Je staat stevig in je schoenen over some sort of an oneerlijk spelletje. En hier staat je stevig in je schoenen. En de zorgen is nou over. Oké. Dus je staat stevig in je schoenen. De zorgen is nou over. En een eind is aan de zorgen dat jullie hadden. Jullie maken heel veel zorgen over heel veel situaties. En nou een eind is hier. En dat is best wel goed. Ik kreeg oude werknemer moet je heel veel geld gaan betalen voor some sort of een onheerlijk spelletje dat deze persoon heeft gedaan. Mensen hebben onderzoeken gedaan en recognize de leugens en deceptiveness. Hoe deze man heeft gecreëerd heel veel problemen en issues. Ook dat je bent weggegaan van weggegaan en opnieuw gestart. De man blijven jou pesten. Hij is eindelijk nou gepakt voor zijn daden. Dus dat is goed. 2 keer succes, dames en heren. Het is, dames en heren, het is een zeer succesvolle week. Succes komt voor u en je partner. Some successful contract, successful issues, successful situatie is here. Positive alignment of energy komt binnen. En mensen is nou van op de hoogte. The positive alignment of situatie that was creëerd. Je wordt successfully overcome some sort of a problem. U en je partner come out of some sort of a problem and issue. Je krijgt succes en dit is echt groot succes voor jullie steenbogen. Long-term stability is here, waar jullie gaan creëren je eigen stability voor jezelf. En je neemt
is zoiets als je neemt je kracht terug, oké? Is zoiets als mensen zaten over jou te lopen en jij bent zoiets als nee, echt niet. Dit is waar het eind. Ik neem mijn eigen energie terug en ik ga van mezelf opkomen. Dus dames, het is een heel fijne week. Namaste, tot volgende keer.